Goeie, en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks bij een optreden van Puke's Place. En we praten ook over het boek wat er geschreven is. Maar via direct de gast, Renke Schroor in verband met Oekraïne, Griet Wiersma. Maar we beginnen met de Bankrupt Boys. Turn out so bad. Feeling bored, feeling blue. Man, I got nothing to do. When it's over, I don't know. That's when I heard it on the radio. For things that we missed out. Wat een fantastisch begin van dit programma. De Bankrupt Boys. Met me hun trein, mij wel duidelijk wezen. Denk een hier of treien. Fjouwer onderwijs. Nou, hoe zit het eigenlijk? Fjouwer hier alweer. Ja, dat tijd houdt geen skofloog, hè? Ja. Hoe ben je bij elkaar gekomen? Hoe ben je bij elkaar gekomen? Nou, deze jongens die zitten met z'n tweeën in band. Ik wie alleen nog. Hun band houdt op. Ja. En er moest muziek maken worden, dus dan zouden we een keer wat op muziek draaien doen. Wie het vond is duidelijk een beetje blues rock-achtig. Zit soms wel wat Amerikanen invloeden in, heb ik het idee. Bloot toch ziek in, hè? Bloot toch ziek in. Good bluesliefhebbers dan? Zeker, zeker. Ja, dat is toch gewoon muziek, of nee? Ja, vind ik echt, daarom. Maar voor jou hier, ja, van de helden, ja, kom net zo vol op, denk ik, of wel? Protesteelstien en ja, optreden zoals zo, maar ja, dat hebben we al heel eerst hoor, dus we gaan wel los. Was schreeuwen en spillie? Ja. Ja, dan krijg ik het nummer waar ik uit dat wie nice set, de nice single. Oké, hoe heet het? Ja. Lockdown Blues. Ja, Lockdown Blues. Hoe krijg je het ook? Ja, passen. Ja, mooi man. Maar dat wie net de eerste single. Je hebt al meerdere singles uitgebracht. Klopt. Laten ze wat stoden wat toe vertellen. Laat jongens, is het eens even. Inmiddels 5 singles uitgebracht.
Ja, en we gaan naast de Rampenpam spelen. Dat is de single die wij in Tattoos het Jontje nu hebben gebracht in december. Dus, Vind je het leuk, studio in? Echt knippen, plakken en een mooie nummer schreeuwen? Ja, het is wel dreig in de studio. Dat is wel een lange dagen en dan maakt het alweer even perfect natuurlijk. Dus en we zijn kritisch, dus dan zitten we wel aardige dagen in de studio. Ja. Maar hartstikke leuk. Perfectionistisch dus. Absoluut. Ja. Ben je al in ons schreeuwen, ons spelen? Hoe werkt het dan? Doe ik hem dan het oefenhok in? Ja, we hebben meestal een ideetje. En dan gooien we dat in de groep en dan gaan we gewoon lekker jammen en zien wat er ontsteert. En dan pakken we de leukste dingetjes pakken we eruit. Nou, zo ontsteert een nummer. De verhaal gaat wel een beetje hip voor de muzikanten. Ja. Hoe leuk het ook is in de studio, ik denk dat je echt wel een echte live band bent, hoor. Ja, het lijst was natuurlijk live spelen. Ja. Dat is gewoon het mooiste. Interactie met het publiek en feesten. Zit er een prot op stapel of net? Een stuk of... Tolve. Ja, ook lekker. Maar ik ken nog wel een feestje bij. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Voornamelijk nog Friesland of met het hele land. We kennen ook nog Drenthe aan, naar Pinkpop. Dus we mogen er geen zoeken. Ja, dat is mooi toch? Ja, fantastisch. Fantastisch. Ja, maar dit lint zich toch voor eigenlijk wel al dat soort festivals. Nee. Vind ik. Ja, vind ik. Ja. Dus boeken. Ja, boeken. Ja. Waar had de naam betocht trouwens? De Bankrap Boys. Ewan. Ja. Laatst. We zijn goed op een hechten, hè? Ja. Maar met verder ambities, want de studio ook nog zien van een full-length album of eerst maar even spelen? Dat is wel het doel, ja. Maar ja, het kost geld, kost tijd en ideeën maar te wijzen. Ja. Dus. Genoeg inspiratie, hoor. Komt goed. Ben ik zo blij dat de wereld erin gaat? Zeker weten. Ja, wij al toch? Jouw energie, denk ik, hè? Ja, zeker. Daar beginnen we voor. We hebben zin in. Okay. Welk nummer game nou doen? Rampapapam. Live in Orwing? Live. Well, I'm looking through the sun through my new Ray-Ban glasses. These glasses turn so dark that I can't check out the asses. This radio tune, well, it is oh so sweet. I can't stop it from happening and start moving my feet. It feels like this summer night. There is so much to do. Please give me a spare rib from the barbecue. I said to my mate, come on and hand me that spliff. I pick up my guitar so I can play a little riff. It goes like the sun is going down while the moon is coming up. I pick up another drink so I can pour it in my cup. I'm dropping another log onto the fire. I'm taking a little puff so I can get a little higher. It feels like this bottle of wine has put me in my place. I'm feeling wizzy in this, flying through outer space. But in the distance, I hear this magic tune. So I can hear Gilmore playing on the dark side of the moon. So I pick up my guitar and I go outside just to take a ride. I'm feeling alright.
little baby's at. There's a red house over yonder, baby. That's where my little baby's at, you know. You know, I got a bad feeling that my baby don't live here no more. Oh, wait a minute, something's wrong now. This key won't unlock my door. Wait a minute, something's wrong here. Oh, this key won't unlock my door. No, I got a bad feeling, baby, that my baby don't live here no more. All right, sit back and listen to my guitar. Toffe band, mooi trio. Kom ik dus weer met een werk uit. En straks in de river uitsturen komen ze nog een keer waarom. De Bankrupt Boys. Evan natuurlijk on de drums. En bij de heren daarnaast van Ilke en Lars. We beginnen een band, ja dat neemt toch een beetje historisch. Hè, dat ik ze hier in de studio had. We hadden 3 keer op een datum prikken matten, maar het is toch echt Safir. Wat is er historisch hoor. Hier in 60 weer toch wel een hele grote band hier in de provincie, maar ook in Nederland. En ze bin anno 2022 nog in de exact dezelfde bezetting bij elkaar. Er is een mooi boek over hun skreun. En ik stel ze maar even voor, een Spukes Place. Al is er eeuwige discussie over de uitspraak van hun naam. Jan van der Heijden. Pew's Place. Pew's Place. Hoe vaak hebben dat al die heren dat uitlezen, Martin? Heel vaak. Heel vaak, hè? Ja. Nanne Kalma, je meisje beiden binnen de zangers een beetje van de band. Hoe vaak zit je hem nog weer om te denken hoe die jaren 60 toen je hem begon bent ooit?
Nou, in deze periode dat Harry dus werken aan dat boek, ben we heel bot weer met die tijd aan de gang geweest. En verder is het voor elk persoonlijk. Ik ben heel dan net met de jaren 60 aan de gang weer. Want dat wie aan de ene kant hartstikke mooi, met de muziek. En alles aan de andere kant weer dat ik mijn HBS-periode. En dat is de minste periode uit mijn leven. Dan ben we blij dat we in 2022 zorgen dat de hele band nog bij elkaar is. Stel even de band voor, Jan. Waar ben dit al hier? Dit is Jan Ottervanger, basgitaar, Jos Snijder, drums, Danne Kalma, keyboards en zang, Hans Kerkhoven, gitaar en ik, gitaar, zang en dwarsfluit. En uniek, hè? Je bent nog steeds bij elkaar. Maar welke reden ben je ook weer bij elkaar komen om dit weer wat op te starten al hier? Nou, de laatste keer dat wij opgetreden hebben, dat was 10 jaar geleden in Salenschaaf, een reunie. Maar Harry die heeft een boek geschreven en ja, dat was eigenlijk de aanleiding dat we weer bij elkaar kwamen. Dus. Dus, kan gewoon te prikkelen in dus. ja. Je maakt je vaak mooi, maar wat langer en net al te simpele noemers. Hoe wie dat om dat weer in de vingers te krijgen? Ja, vaak oefenen, hè? Ja. Veel oefenen. Hoe ontstiert het aan, hè? Je muziek? Ga je met z'n allen in een oefenhok staan destijds om de noemers te schreeuwen? Ja, gedeeltelijk wel. Een nij noemen, dat weer vaak een tekst. En die kwam of van Jan van der Heijden of die kwam van mij. Die screunen we dan in uw soorten van Engels vanzelfs. En dan mijn teksten die joeg ik kon Jan van der Heijden en Jan Ottervanger ook wel. En die maken dan het versje als het ware, dus het lied. En dan gaan we in de oefenruimte en dan maken we het noemer met elkaar. Ja. Je eerste LP's produceert door Boudewijn de Groot. Ja. Waarom hij hem destijds van hem keersen? Het wie natuurlijk al een redelijke grutte namen. Nou, ik geloof net dat wij hem keersen hebben. Hij momkocht. Ja, nee. Boudewijn die begon, hij wil graag een carrière beginnen als producer. En ik denk dat wij misschien wel zijn eerste band waren, in elk geval een van de eerste. Dus hij had us keersen en misschien wel te jaren met Tony Vos. Dat op een bepaald stuit kwam hij naar Ljouwert en bij optredens van u, maar ook bij repetities. En ja, zo ontstier dat. En in gearworking met hem hebben we die noemen Starret en opnam van die eerste LP West One. Ja, hoe wie dat? Want die had nog net zo lang lien hem betroffen. Ja. Toen hij met boek en ik de CD handigen. Ja. Ja. Dan komt er eigenlijk wel weer. Ja, bij de team komen we wat bij elkaar, denk ik. Hè? Ja, vanzelfs. Maar goed, we hebben elkaar, hem hebben we in 50 jaar natuurlijk net zoen. Nee. En voor hem weer dat natuurlijk ook van, hé, waar ben dit? En natuurlijk, hij koerde namen wel, maar onder gezichten kon hij natuurlijk net zien dat wij diezelfde jongens nog weer. Wij konden hem, omdat hij nou wat vaker in beeld is op foto's of dat, kon natuurlijk wel zien, hé, dit is Boudewijn. Maar het weer een ontzettend mooie moerting van oorloeren daar hier in de kantines is, maar hartstikke leuk. Hoe zoest u waarom op die tijd, de 60er, de 70er jaren? Wie het vrouwelijke gillende meiden, rock'n'roll en dat soort dingen? Dat viel wel mee. Ja, wie zag fatsoenlijke jongens, wie mediale school. We gingen voor de muziek, hè? Ja, hè? Maar ja, het was wel een dynamische tijd natuurlijk. Ja, je bent jong, hè? Altijd Nou, die ene onderweg shot daar oorzaak waarom was het hoor, maar het weer wel een Er spannende gebeurde tijd. altijd wel wat en dat was geweldig. Ja, wie is echt een spannende tijd? Ja, wij vonden het normaal toen, maar achteraf was het heel mooi. Hartstikke mooi. Je hem voor uw speling. Welk doe je als eerste? Welk nummer? Het eerste nummer dat heet Rain, Snow and Bare Trees. En het nummer is skreun door Jan van der Heijden. En hij had het skreun in feite nadat wij al stopten in mijn Pew's Place. En, maar we vonden het nou fantastisch om dat nummer echt op te nemen. En we beginnen nou als eerste nummer spelen. Live in Noorderwien. A sad Sunday morning, staring through the window, gazing at the dark glow and the sky interfered and wept on everything. A strange, uncertain feeling chasing like a shadow, ruining the white snow and
interfered and wept on everything. It's a day without sunshine, only rain, snow, and bad trees, and some coldness to release. Only rain, snow, and bad trees. A strange, uncertain feeling, chasing like a shadow, ruining the white snow and the sky interfered and wept on everything. Ja, uniek om deze man in de studio te hebben. Want in de jaren 60 waren ze al in deze bezetting op een paard. En dan ben we 2022 en dan ben ze er alle keer nog. Maar ik heb nog een heel mooi verhaal erbij. Biegelix een boek en een nieuwe cd. En dat boek is kreun door Harry Vellinga. Die zit bij mij op de bank. Harry, welkom. Die dank. Even door die namen. Want de uitspraak, daar is altijd discussie om. Maar hoe ben ze er onkaam ooit in die tijd? Ja, hoe ben je er onkaam? Eerst de uitspraak is Pew's Place. Dus maar eigenlijk wie de aanleiding een misverstand over die namen. Twee jongens uit Ljouwert zijn op hun poegs naar Londen geweest. En die zeggen daar in een liedspleintje bij Carnaby Street. Zeggen ze een straatnummerboot. Dat zit ook op het boek. En dat zit op Poegs Place. Maar ze neemden dat dus Poegs Place. En hielden dus de associatie met hun brommers. Dus ze dachten, dat boot nemen we mij naar huis staan. Dus midden in de nacht, wisten we weer omgegaan. Hadden ze die borden eraf geschreeuwd. En mij namen naar huis staan. Hoe best u destijds bij die band te lonen kwam? Ja, ze speelden op squalafesten in de school. Dat werd toen heel populair. En ja, het wie uw band wel een beetje, omdat ze echt de muziek speelden. Oors en orenbands in Ljouwert. Dat wij ook fans van werden. Dus daarom, ja, ze waren heel speciaal voor u. Wien er meer van dit soort prog-rock bands? Of wien zij daar wel een van de weinigen? Nou, van Friesland winnen ze wel heel uniek. Ja? Dus, want wat letter in de rest van het land had je nog wel Focus, Super Sister. Hij zegt vaak mee optreden. Maar van Friesland en omkrieten wie Pew's Place toch wel ontzettend uniek. Ik hiet het met hun al even hoor. Het vindt ook echt uniek dat ze hun eerste LP produceren waar toch Boudewijn de Groot. Ja. Toen heeft alleen die twee oren nam. Toch binnen ze qua grutte nooit die naam eigenlijk voorbij gingen. Hè? Nee, dat hier wel matten eigenlijk. Maar ja, er kwam een punt waarop ze kiezen maar ze tussen amateur, beluwen of professional werden. En de man wie een serieuze studenten. En ze kiezen dus voor het beroep waar ze van studeren. En van die tijd, en het ik zag naar het toch wat geringere succes van West One, maar ook van de single, wie dat denk ik een heel logisch besluit op dat stuit. Wat voor plakken spelen ze? Voornamelijk luid of toch wel het Nee. Uiteindelijk gaan ze echt
toen dan hun manager Sjoerd Couperus had ze in Paradiso gebracht in Amsterdam, in de Exit in Rotterdam, door een roosje in Nijmegen, in Eindhoven, in Para. Dus ze kwamen overal. Ja. Hoe is de band omschreeuwen? Ik bedoel, studenten, vreunenclub. Ja, het zijn echte squallenvreun. Samen qua, ja, ze zitten al hier op een HBS, ULO. En daardoor gaan ze elkaar ontmoet. Ik naar elkaar tak om zijn wij misschien vieven een bandje opjocht. Dat weer een beatbandje, dat weer heel populair in die tijd. Ik denk dat er wel 60 van die bandjes werden. Maar op die manier gaan ze elkaar voelen. En ben ze begonnen. En kwalitatief een van de betteren dus. Ja, en dat kwam ik toch een kwaliteit zelfs. Maar ook omdat ze als vieven al die 6 jaren bij elkaar bleven binnen. Wat ben nou hechtepunt? West in die size hier neemt alleen maar een mooie zaal. Zo'n Paradiso. Daar kun je mee komen natuurlijk. Daar kun je wel mee thuiskomen, ja. Ja, wat ben een hechtepunt? Ik vind toch, de single is voor mij een absoluut hechtepunt. Nothing is real in here and the horoscope. Ja, maar de optreden zelfs. Dus eigenlijk het afschiet van de Powwow in 1972. Jens zondag, maar me net vergissen. Dat is echt wel een hechtepunt. En mijn naam omdat ze een fantastische cover die van Child in Time van Deep Purple. Daar eindigt dus ook altijd in mei. Dus dat wie echt wel, ja, het wie een belevenis. Toen had het eigenlijk al bij wat oprakelen. Ja. Wat weer een aanleiding? Ja, nou ja, ik ben mijn pensioen en ik ben schreeuwer. En ik ben gek op hun muziek. Dus is het ja, te vervelend? Ik zie weer vreselijk te vervelend. Ik dacht, wat zit ik nou eens aan? Ja, leg die banden ze bij de kop uit. Ja, maar dat toch wat dit libben, nou. Dus dat kwam het. Wie alles nog bekend in die zin qua background informatie. Ik bedoel, uiteindelijk ga je een heel mooi oersjoch maken van wat ze spelen. Wat ze opnamen. Maar ook de verhaal. Ik bedoel, het moet al je wat mooi in een boek te horen komen. Ja, nou ja, dat is zo. Het begint altijd met de verhalen en anekdotes. Maar het mooie is dat er echt weer prachtige plakboeken van binnen. Hans en George hebben prachtige plakboeken maken over die tijd. Maar voor de rest maar het van de oerlibbing. En Google is echt heel interessant om dingen nu te zien. De krant van toen. Maar mensen interviewen. Ik bedoel, mensen die jou die het nog libben. Mensen als Wobbe van Zijen. Die gewichtig van de band. Maar oren nek. Dus, en zo komt er een hele protte materiaal. En dan is het mijn ding om daar een verhaal van te maken. Hoe is het eigenlijk als biograaf om op een gegeven moment zelf een onderdeel van je eigen verhaal te worden? Want toen had ze nog we bij elkaar kregen en we spelen litten. Ja, nou ja, Sjogge, we zien eigenlijk dat een boekpresentatie wie wel aardig, maar ik een beetje keel. Dus er moet wel eigenlijk wel wat spelen worden. En dat wie ja wel een beetje een ding, ja. Want in het begin, en ik denk, nou ja, oorlierien, toen ik zei van ja, een boekpresentatie, optreden, nou. Ze weten nog wat zuinig, ja. 1, 2, misschien 3 nummers. Maar als spelen, toen kwam dus dat nieuwe nummer, wat ze kwam echt nog weer om. En langzaam, de geest kwam erin. En ja, daardoor gaan ze echt een prachtig concert gaan bij de boekpresentatie op 14 november in de Neushoorn. En wie de spirit heel weer om. En we hebben ze gelukkig hier in de studio, live in Noorderwien. It's really difficult to leave this place. Well, our lives since been our home. They grab at you, they laugh your face. They are with many and you are alone. The man with his plastic eyes tries to watch you,
Ja, ik reis geheel de vraat in droom. Een soort moois op heel wat plakken van, maar net te vergelijken met mijn Frieske land. Een soort vreugden kwamen op mijn wei. Ze had bezocht, maar kregen mij net mij. Ik bleef op plak, werd ik van hart. Mijn Frieske land. Dus mocht ik gaan, breng mij weer om. Naar het plak, werd ik ben. En lees me mij respect in mijn bertegroen. Mijn Frieske bosken en wetters rondom mij, werd ik genietje mocht van elke dag. Dan weet ik dat ik in vrede rest in mijn Frieske land. Uw eigen grote pier uit vroeger tijd, vocht van vrijheid, is in de strijd. Een soort joegen haar lippen voor het volk en het land. Maar haar een hoop en dreamen leef je terug, een vrij en vredig Friesland droeg haar een strijd. Wij bedenken haar een dankbaar blied voor dit vrije Frieske land. Dus mocht ik gaan, breng mij weer om. Naar het plak, werd ik ben. En lees me mij respect in mijn bertegroen. Mijn Frieske bosken en wetters rondom mij, werd ik genietje mocht van elke dag. Dan weet ik dat ik in vrede rest in mijn Frieske land. Mijn Frieske bosken en wetters rondom mij, werd ik genietje mocht van elke dag. Dan weet ik dat ik in vrede rest in mijn Frieske land. Ja, ze is weer op een paard. En ik ben blij dat ze hier weer eens even nu eens in de studio is. Straks praat ik nog een piepval trouwens met Griet Wiersma. Onder andere hoe dat prachtige album wat ze 2 verliezen op makken had. Oors is oors. Maar daar komt nog wel misschien een vervolg op. We beginnen even over de band praten. Die duurt ja, nog net helemaal bij elkaar is. Want je bent alweer een tijdje bezig, Hans Kerkhoven, hè, met Puke's Place. Ja, we zijn minstens 1,5 jaar aan de gang alweer. Ja. Hoe is dat om weer bij elkaar te wezen, weer te spelen? Ja, je moest mij nooit vragen, wist wel spelen. Ik wil altijd spelen. Ja. Altijd. Dus ik was een van de grote voorstanders toen Harry vroeg van, we moeten weer wat doen. Ja. Nou, toen zei ik gelijk, wat mij betreft. En gelijk ook met de boekpresentatie spelen. Ja. Hoe show je hem waarom op die periode, jaren 60, jaren 70? Ja, voor mij was dat een fantastische tijd. Ja. We hadden een fantastisch team ook. En dat is het nog steeds. Want nu zijn we bij elkaar en we voelen gewoon, het vibreert weer. Dat is hartstikke mooi. Maar wie magie om bij elkaar te komen? Het mag muzikaal altijd maar met elkaar klikken. En dat die het, hè? Ja, dat die het. We hebben altijd alle nummers eigenlijk gezamenlijk maken. Ja. En ik weet altijd nog best de titel op de Nieuwburen, waarbij onze laatste nummers eigenlijk ontstonden. Ja, dat was een fantastische titel. En dan gingen we... na een paar uur gingen we even naar La Venetia even ijs halen en dan gingen we weer verder. Nou. Dat was hartstikke mooi. Weet je een soort experiment voor je, muzikaal? Ik bedoel, er zijn natuurlijk wel een paar bands die dit soort muziek al maken.
Maar ik bedoel, dit weer net de standaard vestjes, hè, wat je maakt. Nee, absoluut niet. Nou ja, we hadden natuurlijk voorbeelden. Hè. We hadden Jesse destijds als voorbeeld. Daar hebben we ook vaak naar geluisterd, optredens en zo. Ja, dat was voor ons juf en het. En dat speelden wij ook na. En die nummers van Yes, Astral Traveler en zo. Moeilijke nummers, maar ja, daar hebben wij mee geleerd om het wat moeilijke muziek te maken. Dat vonden we mooi. Ja. Die gitaar, wanneer wie die er in die leven? Of wie die er al jong of net? Ja, ik was 10, 12, dat ik al een gitaar begon te zeuren. Elektrisch voort? Nee, dat was eerst zo'n heel oud Spaans dingetje. En dat heb ik nog steeds. Prachtig, maar van het een komt het ander. En toen begonnen we met een eco, geloof ik. En met de snaren zo hoog op de hals. En verschrikkelijk moeilijk. Ja, van het een. En wij verdienen natuurlijk leuk. Dus wij konden onze eigen apparatuur betalen. Hoe zag de muziek uit eigenlijk? Want je bent ons crew en dan mag zo'n instrument ook wat kennen leren. Het moet wat passen in dat genre. Ja. Wie dat een enorme zoektocht of voelde dat wat daar? Nou ja, we hadden natuurlijk als gitarist natuurlijk zat voorbeelden. Ja. Clapton was natuurlijk een groot voorbeeld. Maar lusten ze dan ook in detail? Nee? Ja, we hadden 45 toeren pick-upje. En dan was het altijd zo van luisteren. Oh, krak. Oh, hoe doet hij daar precies? En dan hup, weer af, hup, er weer op. En dat was een hele worsteling soms. Maar we kregen het voor elkaar. Ja. Mooi om bij elkaar te wijzen. En uniek, hè? Want je bent na al die jaren nog gewoon compleet. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. We zijn ook allemaal nog redelijk, hoe heet dat in zijn Fries? Zoen. Ja, zoene jongens. Zoene jongens, Ja. Ja, we gaan ervoor. Hartstikke mooi. Goed, mooi om in de studio te hebben. Ja, hartstikke fijn, dank u wel. Want we spelen hier en we jaren ze nog even in Noorderwien. Live in Noorderwien. Today's paper is alarming me. In my horrid
that won't take much time. But we can make the best of it, and I could make you mine. But put it where you want it, well, that ain't hard to do. The woman has to win your love, and one of us got to lose. Put it where you want it, just lay it on the line. You can share your love around, and I can share my time. I can share with nobody. Put it where you want it, now that ain't hard to do. 'Cause one man has to win your love, and one of us got to lose. Oh, now that I'd be searching the whole wide world, but love like yours is so hard to find. Put it where you want it. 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 'Cause I just want you to know now. Lord, I put it where you want it. Well, lay it on the line. Well, you can share your love around, and I can share my time. I can share with nobody. Put it where you want it. Well, that ain't hard to do. Well, one man has to win your love, and one of us got to lose. I guess there must be 1,000 guys who want you, but I'm the one who wants you the most, girl. Put it where you want it. Put it where you want it. Put it where you want it. Well, put it where you want it. Worden we bedankt. Ja, toffe band. Bankrupt Boys. Komt je gewoon uit Friesland bij. Nou ja, lieve hoopjes zoals elke keer natuurlijk dat ze gouden verhoord waarin kennen om zo vol mogelijk te spelen. Echt een hele te gekke live band. Live spelen doet ze al heel lang. En hopelijk ook weer meer. Griet Wiersma, we zeggen al even eerder in het programma. Griet, er staat nog een nummer. Maar eerst maar even een piep vol praten. Want komst toe als jongeres, als muzikant, ik ben een beetje tot leven. Ze staan er zo. Ja, hè? Ja, heerlijk. Oh ja, sorry. Ja, heerlijk. Ja, geweldig. Ja, dat is hartstikke mooi. Ik zei, mensen bellen weer, we boeken weer. Het had verleden week nog even mis. Dus ik 2 weken in de bij ons werd dus even corona, dus dat weer even mis. Maar ja, maar het is nog net helemaal die. Nee, het is nog net helemaal die. En die carnavalgangers die hadden even in letterlijk en figuurlijk in gang zetten. Dus maar zien wat. Maar de corona is net meer wat weg staat. Het is te doen. Dus maar we zijn wel lekker los willen. Maar we hadden een televisieopname van Flemsk gepland. En ja, we hadden het keer weer mooi. We zijn alle week een weer op stap. Dat was heerlijk. Wat ben je plan verder? Ja, ik ga geen nieuwe cd, hè? En die is nog inmiddels 2 jaar oud en die zullen we bij die lanceren. Ja.
En dat verzetten we nou even. Dus we hebben 2 jaar ertussen. En verder is het Vlemske, met Pieter en mensen dat we het opnamen. En we doen een prachtige ding. We doen een hartstikke mooi ding. Je kan het zijn niet wat reden opnemen, maar hartstikke leuk alweer. Doe treest alweer regelmatig op. Ik moest wat van oudere mensen. Wat is die gevoel bij die mensen? Hoe had die 2 jaar al leven? Want een heel grote wat oude mensen heel bot in een isolement zitten. Hè? Tren, juster in Akkerum. Ja, ik heb juster in Akkerum in Leppenheim zong. En dan kwam het wiefke, die maken dan zelf van die friske blakjes. En die maken ze, borduurden ze zelf. Ik wil jou dit jaar, zei ze. Want ik ga 2 jaar dit sammist. En ze zei, ik ga allerhande kwaaltjes, maar ik weet van met jou even kwijt. Ja. Heerlijk, hè? En dan kwam ik even dan een tipje ben. Nou, dan kwam een mansje bij Leo, mijn man dat dan geloofde ze. Wie dat jouw vrouw? Ja, schitterend. Hè? Dat zijn heel leuke dingen. Mensen genieten wel. Zelfs de organisatie, de activiteitenbegeleid, die stiet er gewoon. Ja. Ze zei het mij wel. Heerlijk. Ja. Ja, mooi. Nou, momentje ga ik best een beetje. Dus ik vind het geniet er wel van. Ja, maar daar heb ik energie aan. Ja, joh, heerlijk. Omdat weer uit te doen en die blieren kapjes uit te zien. Prachtig. Midden in een zaal. Ik ga door de zaal. En ze zaten jong mensen wat meiden wel letten. Weer een mandje pakte mee en ze bij de hand. Troop met €2 in de hand. Haast wat zien en zo. Machtig, hè? Ja. Machtig. Ja, dit was zijn man een hele gave. Maar ik vond het geweldig. Ja. Schitterend. Het is heerlijk om te doen. Doe neemt leven. Wil ik het toch nog even met jou want die CD 2 jaar verliezen alweer. Ongelooflijk. Hoe stelde de titel en ik vergeet. Oors als oors. Die CD wie ik even oors als oors verdwijnen. Ja. Dat is een enorm project worden destijds. Ja. We hadden mensen bij mij wend van de Friese Fest. Maar ik doe country on met Hendrik Waringa, een early bird. En daar ben ik fantastisch in. En ik bezocht hem tussen country dansen en te jong. Maar dat bereikt hij, dat wist dat wel. Dat werd hem net, maar hartstikke mooi. Dus dat mensen zo, eerder ik op CD. Ja, ik van country jongens, eerder ik op CD. Nee, dat weet ik nooit. Ik nog zoek naar een CD-meidje. En ik denk, brul al die 24 minuten maar vol. En dan is die ik geloof van 21. Ja, maar kijk, serieus, de studio in West, goede producer erbij, grote muzikanten. Ja, live muzikanten bij Nico, Oudhuis, de Green Room, hebben we West. Fantastisch product worden. Ja. En het is dan heel derm, oors en zoals. Er staan 2 foto's op van Griet gewoon en Griet mijn country hoort op. Dus het is oors en zoals. Ja. Goed, daar komt nog wel een vervolg op. Bij deze best ik uitnodigen om je nog eens met de hele club dat feestje nog eens even te doen. Leuke duetjes dus, dan kom ik mij. Fantastisch. Ja, want toen treedt op voor wat oudere mensen. Best mijn vreemdskul op een paard. Maar gisteren toen met die CD verder live nog wat doen. Nee, doen we net. Nee, dit is gewoon die. En het is geweldig in die 2 jaar. Dat zei ik van de week aan Sint-Pieter. Welke ik zei net al jong, want in die 2 jaar is er niks gebeurd. Dingen is wel uitkomen. Maar ik ben nu te kosten, zeggen ze dan. En het ding is verkocht een tierleer. Ja. Dus dat is wel mooi. Mensen moeten hem toch wel ha. Is er net failliet toen gelukkig? Nee, gelukkig net. Nee, Blender, dat maar we net nou ja, zo makkelijk gaat de muziek verrot het net. Nee, absoluut net. Nee. Maar het is prachtig mooi. En mooi mensen het zijn mooi vinden. En dat vind ik schitterend. Dus je 2 nummers. Eén hebben we al even jet. Krijg straks nog één van een bijzondere jongeres. Hè? Ja, Ayla Grant. En dat kwam toch Wout Zielstra, uw sterkste man. Die bellen me op een gegeven moment in contact met Wout. En toen zei hij van Griet, ik kom van de Highland Games. En ik ga daar een jongeres uit. En ik denk, het is krek of jij Griet. Ik zei, dat zei jong. Hij zei, die had een veske van My Scotland. Hij zei, dat mag toch in het Fries doen. Dan ben je wat meer radertjes. Dus dat versje ga ik die in mijn Friese loon ervan maken. En dat is prachtig sla. Ja. Ik heb Wouter eerste stuurt, het proefje. Hij zit piekenvel, zet me vast. Maar machtig, hè? Dus daarom heb ik met die country. Dit is wat een country geluid van haar. En dit voor het tweede versje, dat is hoor ik dus in het Engels. En dat is If Only This Old World Could Be in Peace. Hoe treffelijk is dat nou? Had ze haar al eens een keer jongen live? Ja, hij praat voor de telefoon. Net jongen live. Maar ze had me bellen via Klaske Verweda. Wie ik bij Klaske in de studio en dan zei ik ga een verrassing voor die. Dus hij is eigenlijk rent op de telefoon. Nou, geweldig. Hij had een cd stuurt, de cd's weer waarom stuurt. Prachtig mens. Ja. En dan had ik nog een versje van haar in het Engels. Dat had ze dus jet. Ze zei fantastisch. Nou, mooi hè? Ja, mooi. Ja. Er bent wel los op alle mogelijke manieren. En daar heb ik het blied meest van. Daarom had ik hier de uitnodigen. Wij maken kwart even een afspraak om de hele club met die CD. Ik ben net alleen in bejaardenhuizen. Ja, ik ben net wel in feesten. Dat maakt die hockey. Ik ben er helemaal verzadigen. Goed zo. En bij onze zoals komt het nog del. Maar goed, welk nummer is nou dan? If Only This Old World Could Be in Peace. Uit de Poetin daar nooit naar luistert. Dat zullen we mooi vinden. Ja. Griet Wiersma, voor alle leeftijden. Live in, Noorderwien. If only this old world could be at peace. If only we could make the fighting cease.
Together we can make some dreams come true. If only, oh, if only, if we could see our children running free. Happy, that's the way it's meant to be. If we could make this happen, don't you see? This would be a better world for you and me. If only we could all join hands and sing. Somehow there's gotta be a better way. Fighting never did prove anything, except for all the heartache that it brings. If only we could fill this world with love and pray each night for help from God above, to guide our hearts, to help our children grow. If only, oh, if only. If only we could all join hands and sing. Somehow there's gotta be a better way. Fighting never did prove anything, except for all the heartache that it brings. If only this old world could be at peace. If only we could make the fighting cease. Together we can make some dreams come true. If only, oh, if only, if only, oh, if only, if only. Ja, mooi. Griet Wiersma. Ze is weer op een paard met Flimsk natuurlijk ook als jongeres. En dat maakt het mijn muzikanten hart alleen maar bleed. En ik hoop haar gauw weer te treffen, maar dan met de hele club in verband met die prachtige cd. Oors als oors. Het programma zit er haast op, maar nou net helemaal. Natuurlijk rennen wij hier ook om mij us hollen bij Oekraïne. En al die verschrikkelijke dingen die er op dit stuit gebeuren. Ik krijg als programmamaker een heel soort mooie noemers binnen. Die skreun binnen. Ja, tjin het leed wat er al hier is. En een van die noemers komt van Rinke Schroor. Hij appte mij. Hij zei, ik ga speciale noemers kunnen Rinke vanwege Oekraïne. Want ik had er een bijzonder verhaal bij. Nou, ik denk, kom Del, speel het aan ze. Maar wat is het verhaal? Het verhaal wie die beelden die ik zie op televisie van vrouwen en mijn band. En ja, dat maakt nogal wat indruk op mij. Ja, en naar aanleiding daarvan schreeuw ik het lied Peace. Simpele titel Peace, vrede. Ja. En ja. Want was een vriend. En die had ik een Oekraïense vriendin. Ja, dat klopt. En nou, dat wie net best. Dat ik keerde van haar verhaal. En ja, dus ja, en dat komt dan nogal direct oor, hè. Je hebt uit de vrouw zelf, wat haast nou allemaal mij maken. En ja, daar word je net vrolijk van. En ja. Want zij is ophellen ook, kijk. Zij is ophellen, terug een vriend. Ja, dus zij kwam via Roemenië kwam ze binnen. Maar ja, nou ja, krijgt op tijd. Kan ik wel zeggen. Ja. En die had nog een veilig plakje hier in Friesland? Ze had nou een veilig plakje in Friesland. Mij haar band. Tenminste, mij haar zoon. Ja. Nou ja, dit alles en natuurlijk de beelden die we al eens jongen had die inspireerd tot nummer Peace. Ja. Dus gewoon zitten hier en op gevoel. Ja, ik doe alles op gevoel. Ja. Ik ga niet echt zitten van, nou zeg ik wat schreeuwen. Ja. Het komt zoals het komt en daar is het. Speciaal voor Oekraïne.
Rinke, gaat het nummer dwaan voor u. Ik neem al vast afscheid voor jou. Dit weer naar de wind voor deze week. Nee, week ben we er natuurlijk weg. Bedankt voor het harkje en het zien. En dit is Rinke Schroor. told me that the birds had flown away much sooner than before and much faster too. Yesterday they told me nothing in nature stays the same due to all the changes
the situation new. As I look up, I see a sky that's empty. It seems such a pity that the words had to go. Da-dee, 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 da. It is a mystery what will be next to undergo. Thoughts, visions, musings, a merry-go-round in my head. Do-do-do-do. Fantasies